Dit is de podcast van Omroep Friesland. Het Zilveren Wetter. Een podcast riege over de geschiedenis van de klassieke muziek in en uit Friesland. Geerstalling Beert Oosterhaven. Presentatie Beert Oosterhaven en Willem de Vries. Goeie en welkom bij de eerste Lustrum-aflevering, het is alweer de 5e, van het Zilveren Wetter. De podcast en radio-item riege van Omroep Friesland over de geschiedenis van de klassieke muziek in en uit Friesland. Geerstaller Beert Oosterhaven en ik, Willem de Vries, binnen 4 afleverings verlien begon om 1550 hinnen in de Renaissance. Daarna gaan we het barok-tijdrek van goed 1600 tot 1750 behandelen. Dat hebben we dien onder de hand van het werk van een grut verskaart van componisten die in Friesland haar een muzikale sporen nijlitten hebben. En zo binnen we in aflevering 4 uiteindelijk terug te komen bij 2 Frieske componisten uit de tijdrek van de romantiek, namelijk Jan Lindeman en Aafke Compter-Kuipers. Beert, hoe waar zullen wij het in deze 5e aflevering van het Zilveren Wetter eigenlijk hebben? Willem, in de vorige aflevering 4 dus, van deze riege, hebben wij het gewoon over het zogenaamde creatieve wandtij. Dat er apart nog tussen de 17e en de 19e eeuw west had in zowel Friesland, Holland als Engeland. In die tijd had in die neemde gebieden net één goede scheppende componist van haar of hem jaren. En zo zit er dus in Friesland een god tussen Jack Vredeman en Jan Lindeman. In Holland een tussen Jan Pieterszoon Zweelink en Alfons Diepenbrock. En in Engeland een god tussen Henry Purcell en Edward Elgar. Om reden van dat krijgneemde god is het in Friesland in precies de klassieke tijd uit de muziekgeschiedenis. Dus tussen 1750 en 1850. Ja. Om reden van dat krijgneemde god is het in Friesland in precies de klassieke tijd uit de muziekgeschiedenis, tussen 1750 en 1815, bijzonder stil. Die stilte wat de weer klassieke muziek en ook nog een stukje van de romantiek onbelangt, wil ik in deze 5e aflevering van het Zilveren Wetter, om samen te zeggen, opheffen. Ik doe dat terug omtekent aan een stikmalig treffelijke en internationaal respecteerde Frieske uitvierders van muziek uit het klassieke tijdrek en uit de tijd van de romantiek. Dat is de tijd tussen 1815 en 1920. Het gaat erbij om 2 violistes, een hoornist, een bariton, een pianist en een heel orkest. Efter komen Anne Wadder, Simone Lamsma, Jacob Slachter, Emmy Verheij, Eerde Kuper, Frans Douwenslot en het Fries Orkest. Beert, doe moest beginnen met Simone Lamsma. Mede woordpik trouwens, is ik hem er even bij. Maar waarom krijgt haar? Willem, dat het te krijgen met de beste jaren van de 3 grootste componisten uit de klassieke periode van wat ik werk jaren wil. Namelijk Joseph Haydn, Wolfgang Amadeus Mozart en Ludwig van Beethoven. Haydn is bijna in 1732, Mozart in 1756, die is Willem dus krek 200 jaar ouder dan ik. En Beethoven is bijna in 1770. En Simone Lamsma is dadelijk als eerste te jaren in het Adagio uit een violenconcert van Joseph Haydn. Maar waar is Simone Lamsma? Zal een enkele harker van deze podcast haar of hem misschien afvregen? Nou, Simone Lamsma was binnen in Ljouwert in 1984. Ze begon haar violenstudie met lessen bij Josine Coultre in de stad Grace. Daarbij kwam al gauw haar grote onlis van de violen naar voren en in 1993, op zo'n jarige leeftijd, werd ze talitten dat het Haydn Jeugdstriekorkest als jongste orkestlid. In 1994 won ze de eerste prijs op het Haydn Festival voor jonge talentiëre band. In 1994 werd Simone Lamsma talitten dat de jong talentklasse van het Zweelink Conservatorium in Amsterdam. Ze studeerde daar bij Davina van Wely. Van januari 1997 aan studeerde Simone aan de Menuhin School in Engeland. Zij wie het eerste Nederlandse, of beter zijn Frieske, talent dat daar talenten werd. Simone Lamsma kan dus,
Krijgelijk als Mozart, hoe wat wij het je nou hebben zullen, wel een wonderband neemt worden. Na haar degelijke en botintensieve opleiding riesde haar ster als topvioliste naar grote hichten. Ze spelen als soliste maar zuiver alle toporkesten van deze aarde. Ik neem een peer. De Los Angeles Philharmonic, het London Philharmonic Orchestra en het New York Philharmonic Orchestra. Topdirigent en zelfs ex-violist Jaap van Zweden neemt hem zelfs een groot bewonderer van Simone Lamsma. Hij liet haar daarom in 2018 debuteren bij het alneemde orkest de New York Philharmonic, dat hij de chefdirigent van wie. Als 11-jarige wie Simone Lamsma al hartstikke goed. Zat de jaren is in het Adagio uit het violenconcert in A, het zogenaamde Melkerconcert van Joseph Haydn. Hier is Simone Lamsma met het Haydn Jeugdstriekorkest onder leiding van Ben de Licht in dat Adagio.
Simone Lamsma, Benny Ljout, opgegroeid in de Wouden. En hier op 11-jarige leeftijd te jaren als soliste bij het Haydn Jeugdstriekorkest. In het Adagio, het Jozef Haydn zijn vioolconcert in A majeur, het Melkerconcert. Beert, jongen, wat een niveau dit. En dat voor een famke van nog maar alweer. Hast nog meer verzokken? Nou Willem, ik zei al dat Simone Lamsma een wonderband wie. En dat wie, zoals ik ook al zei, de klassieke componist Wolfgang Amadeus Mozart, van waar wij nou wat jaren laten zullen, ik. Mozart, hij leefde van 1956 tot 1991 binnen bibliotheken volskreun. En dus ook over het feit dat er als wonderband, hij was pianist, violist en componist, maar zijn huid Leopold al op heel jonge leeftijd door heel Europa op show wie. Hij had als jongen ook in Holland West en daar concerten verzwargen. Zo jong als er stonden is, in 1991 weer dus al met hem dien, had er een gigantisch en gevarieerde vocaal en instrumentaal oeuvre neerlitten. Dat onbiedige oeuvre jaren ook hoornconcerten. En een Frieske tophoornist, wij litten in deze podcast Willem alleen maar topmuzici jaren, is Jacob Slachter. Jacob Slachter uit Kolm waard op 4 september 1958 in Dokkum, en dat zal Griff daar in het ziekenhuis West hebben, binnen. Doet er zongen hier oud wie, speelde er al bugel in een fanfare. Miles Davis en Hubert Heringa nemen dat instrument oors de bugel wat deftiger een vlugelhorn willen. Dat is het officiële Engelse woord daarvoor. Maar wij zeggen dus bugel. Nou, in Skoftie verruilde Jacob de bugel voor de hoorn. Jacob Slachter begon te studeren bij Oldrich Mielik aan de Muziekpedagogische Academie in Ljouwert. Toen er nog maar 14 wie, speelde er al met het Fries Orkest, dat er later bij in Vijfde Tjenst kwam. Over dat Fries Orkest komen wij aan het eind van deze podcast-afleveringen nog te praten. Aan het Koninklijk Conservatorium in Den Haag hadden er zijn solistendiploma voor hoorn, met onderscheiding. Hij kon er dus wel wat van. Dat wie ik de reden waarom Jacob Slachter in 1981 een positie als hoornist in het Amsterdamse Concertgebouworkest kreeg. In 1984 werd er bij dat orkest benoemd de solo-hoornist. Hij soleerde bij het Concertgebouworkest onder grote dirigenten als Bernhard Haitink en Wolfgang Sawallisch. Jacob Slachter kreeg onderscheiden internationale en nationale muziekprijzen. Zij kreeg op 20 juni 1988 de prestigieuze Nederlandse muziekprijs na een uitvoering van Mozart zijn 4e hoornconcert. Wij zullen daar dadelijk een pad van jaren letten. Jacob Slachter is zo'n 2008 door er opgehouden bij het Koninklijk Concertgebouworkest, vooral als docent en dirigentwarber. Zij stiert er voor het Nederlands Fanfareorkest, het Orkest Amsterdam en de Philharmonie der A. En hij docht ook geregeld bij gastdirecties. Maar, let is nou eerst hartje naar deze grote zoon van Friesland. Hier is, uit het alneemde concert voor hoorn en orkest nummer 4 in S-Grut van Mozart, Jacob Slachter, begeleid door Nieuw Symfonietta Amsterdam in het Rondo Allegro Vivace.
En dat wie het nieuw Sinfonietta Amsterdam onder leiding van de van oorsprong Russische dirigent Lev Marquis. In het concert voor hoorn en orkest nummer 4 van Wolfgang Amadeus Mozart. We hebben het deel Rondo Allegro Vivace. Uw eigen Jacob Slachter van Columbia, de solist op de hoorn. Beert, nou hebben wij werk van 2 grote klassieke componisten, Joseph Haydn en Mozart jet, uitviert toch liekervolle Frieske topsolisten. Waar is de volgende componist en waar is de Frieske uitvierder nou eigenlijk? Willem, wij binnen nota aan het derde en laatste van het trio grote componisten uit het klassieke tijdrijk, namelijk Ludwig van Beethoven. Ludwig van Beethoven werd bijna in december 1970 te Bonn in Duitsland en verstoor op 26 maart 1827 in Wenen. Er is een soort oer Beethoven te vertellen. Zijn net makkelijke jeugd en leven, zijn hin en weer de rugge psyche en zijn heel groot oeuvre in een verskaar van genres met 9 symfonieën erbij. Om het in deze podcast riegen het Zilveren Wetter vooral over componisten en uitvierders uit Friesland gaat, wil ik de belangstellende harkers wat Beethoven onbelangrijk graag verwijzen naar het uit 2009 stammende monumentale boek van een Vlaamse dirigent en muzikoloog Jan Seiers. Het had de titel Beethoven, een biografie. Van dat boek is in 2019 bij de Bezige Bij in Amsterdam een 10e versioen printingen verschijnd. Het is een echte onredder. Jan Seiers wordt namelijk internationaal beschouwd als een van de grootste Beethoven-specialisten van de wereld. Wij zullen het nog hebben over een internationaal tot de top jerende violiste, maar ook wat Frieske roots, die Beethoven fantastisch vertolken kon. Ik heb het dan Willem over Emmy Verheij. En zat ook 699 zitten als de krekneemde biografie van Jan Seiers over Beethoven is, zo groot is het tal LP- en CD-opnamen van Emmy Verheij. Ze had in de rin van de tijd meer dan 55 albums uitgebracht. Emmy Verheij werd binnen op 3 maart 1949 in Amsterdam. Op haar zonde hier kregen ze de eerste violenles van haar heid Gerard Verheij. Ze heeft zo volle talent dat ze een jaar later het violenconcert in A-Lieds en het dubbelconcert van Johann Sebastian Bach als speelkoor. Zo zit links Willem. In de 90 jaren had Emmy Verheij de violenconcerten van Bach met haar eigen ensemble Camerato Antonio Lucio opgenomen. En ik heb meer dan 10 uitvoerings van die concerten van al die verschillende solisten en orkesten. Maar die van Emmy Verheij reken ik wat frissens, frasjering, interpretatie, intonatie en dynamiek onbelangrijk dat het draaien beste. Kijk als Simone Lamsma, hoe wat wij het niet correct hier, kan Emmy Verheij een wonderband neemt worden. Daarom werd ze al op 8-jarige leeftijd als leerling aangenomen door de Hongaars-Nederlandse violenpedagoog Oscar Bach. Als 12-jarige maakte Emmy Verheij op zo'n december 1961 haar officiële debuut met het Fries Orkest in Ljouwert. Haar huid, Gerard Verheij, wie als violist tweede concertmaster in dat orkest. Dat is de reden waarom Emmy Verheij 4 in Ljouwert wennen had.
Maar Beert, ik maak je alle dagen een paar kuiers met de hoen, terug Ljouwert hinnen. En ben dus wel aardig bekend in de stad. Maar waar had die familie Verheij eigenlijk wennen? Ja, Willem, op 26 april 2015 wie ik in het HCL, het Historisch Centrum Ljouwert, hier in Ljouwert dus, bij het Iepenbier repeteer dat hij een oud-collega Geert de Vries daar met Emmy Verheij hier, vanwege haar afscheidstournee in dat hier. Emmy vertelde toen dat ze met haar 2 oudere broers en haar huid en mem in de Gouden Regenstraat wennen had. Ze had, ik kan zeggen, 5 jaar in Ljouwert wennen. Maar moest na haar 8e jaar heel vaak naar Amsterdam, naar Oscar Bak voor vioolles. Oscar Bak doet trouwens al 28. Leerling en leraar verschillen dus maar liefst 20 hier Willem. Emmy Verheij had nog een watje op een ULO in Ljouwert zitten, maar de huishouding Verheij verhuisde al redelijk gauw naar Velp en daarna naar Bennekom. Hij Gerard hier namelijk een positie kregen in het toen nog bestaande Gelders Orkest. Maar Beert, hoe ging het eigenlijk verder met die Emmy Verheij? Doet ze in Bennekom wennen en kleer weer bij Oscar Bak? Ja Willem, Emmy die vervolgde door haar studie bij de verneemde violisten Herman Krebbers, Wolfgang Schneiderhan en David Oisterach. Die laatste wennen in Moskou, dat in de tijd van de Koude Oorlog 4 efter het IJzeren Gordijn lag. Als Emmy dan waarom weer uit Rusland en daar op een concours hege eer gesmeten hier, wie dat in Nederland in de 60er jaren landelijk nice dat ik op de televisie kwam. Emmy Verheij had in haar tijd, in 2015 is het dus opgehouden, in Europa, de Verenigde Staten, Zuid-Korea en Japan, maar zuiver alle grote orkesten en dirigenten spelen. Maar ze gong ook het liedere werk van bijgelijks violen en piano net uit de waai. Ze had Emmy Verheij in de 80er en 90er jaren van een vorig eeuw een soort op een paard west met de pianist Carlos Moerdijk. In 1987 namen die 2 van Ludwig van Beethoven, de laatste van de Oostenrijkse grote componisten, dus uit het klassieke tijdrek, dat we het hier over hebben zullen, of over gewoon hebben, daar namen ze een paar sonates voor violen en piano mee op. En uit de sonate voor violen en piano nummer 5 in F, opus 24, de zogenaamde Frühlingssonata, is dit het kwarte, maar krachtige scherzo en trio. Kwart en krachtig dus. Emmy Verheij en Carlos Moerdijk in het scherzo en trio van Ludwig van Beethoven. Uit zijn Frühlingssonata. Beert, door zijdes dus in april 2015 bij het vraagpartij van Geert de Vries met Emmy Verheij in het HCL hier in Ljouwert hast. Betekent dat ook dat toen Emmy Verheij wel eens live spelen jongen hast? Ja heer, dat weer de laatste keer dat ik gezongen heb wie op 8 november 2015 willens haar afscheidstour in Harmonie hier in Ljouwert. Prachtig concert weer dat. En uitverkocht. Willem, zat ik in aflevering 4 van uw podcast Riegen al uitlijn heb, komt in de muziekgeschiedenis na het klassieke tijdrek de periode van de romantiek. Die beslaagt zijn ambitie de jaren 1815 tot 1920.
En ook muziek van de grote componisten uit de romantiek, zoals Felix Mendelssohn Bartholdy, Frédéric Chopin en Peter Ilyich Tchaikovsky, is door Frieske uitvierders bijzonder kundig vertolken. En hoe waar was het eigenlijk als eerste hebben dan? Willem, ik wil het hebben over een jonger, namelijk de bariton Eerde Kuper. Eerde Kuper die was binnen op 29 maart 1938 in Snits. Hij verstoor ik de Snits en wol op 19 september 2023. Kuper studeerde aan het conservatorium van Utrecht dus, bij Isa Maas en Anton Dresden. Zijn einddiploma solozang heller in 1964. Eerde Kuper bouwde een groot repertoire op van lieden, cantates en oratoria. Het Friesk nam daarbij een vast plak in. Zo zong er werk van Paulus Volkersma en Bernard Smilde. Twee componisten die wij verderop in deze riegen ik nog behandeld zullen. Van 1974 tot 1990 werd er docent solozang aan de Muziekpedagogische Academie en het Lettere Conservatorium in Ljouwert. Eerde Kuper zijn stem is te jaren op een verskaat van loedragers. Zo ook op de cd Laat Zang en Spel, Tamboer en Fluit, met orgelsoli en duo's die in 1990 opgenomen binnen in de saneemde Dom van Almenium, oftewel de grote kerk van Stad Haas. Eerde Kuper zongt op een neemde cd met begeleiding van Uwe Zielstra op wargel de aria Herr Gott Abrahams, Isaaks und Israels van Felix Mendelssohn. Dat wiene bariton Eerde Kuper en wargelist Eeuwe Zielstra in een aria Heer God Abrahams, Isaaks
und Israëls. Uit het oratorium Elias van Felix Mendelssohn Bartholdy. Beert, du woest de Frieske uitvierders vertolkers in deze podcast centraal stellen. En net wakker de grutte componisten van wat zij werk uitvieren. Maar, kun je toch nog even vertellen wat Felix Mendelssohn nou eigenlijk wie? Ja, Willem. Jacob Ludwig Felix Mendelssohn Bartholdy zijn levensjaren wienen 1809 en 1847. Hij is net zo oud geworden. Hij is bijna in Hamburg en hij is toon in Leipzig. Felix Mendelssohn is zonder mis een van de grootste componisten uit de tijd van de romantiek. Als zoon van een rijke bankier kreeg er van zijn mem de eerste pianolessen. Van Karl Friedrich Selter leerde er het componeren. En heel wichtig is dat Mendelssohn via de krijgneemde Selter Bach zijn Matthäus-passion kennenleerde. In maart 1829 leerde die passie onder het stof van de tijd Weihelle voor het eerst na Bach zijn deel in 1750 weer uitvieren. En jonken een vracht aan andere composities schreef Mendelssohn 2 bekende oratoria. Paulus in 1836 en Elias in 1847. Uit dat laatste oratorium leerden wij in die script de aria terug in de Cuperière. En Beert, waar is de volgende uitvierder nou in uw richtje? Willem, dat is een pianist van dezelfde generatie als Simone Lamsma, over waar wij het in het begin van deze podcast hierden. Het is Frans Douwe Slot. Hij waard op 3 maart 1983 binnen in Stiens en is dus maar 2 jaar ouder als Simone Lamsma. Het vattraject om op het conservatorium in Grijns te komen, die Frans Douwe bij Roin Verweda zijn academie in Drachten. Onder oren Clara Wurtz en Nata Severelli brachten hem een groot verskaat van muzikale oerdrachts- en pianovaardigheden bij. Frans Douwe Slot helde zijn Master of Music bij krijgneemde Clara Wurtz op het conservatorium van Utrecht dus. Hij speelde ook meer als 1 keer maar het violenfenomeen Emmy Verheij, hoe het waard wij het hiervoor al wereldwijd gewonnen hebben. Die concerten met Emmy Verheij jaren nog altijd tot de dierbersten die er jong had. Het Frans Douwe Slot dus opteken in die litten. Frans Douwe Slot Willem had hem heel bot in een romantische periode verdiepen. Daarom stien op zijn eerste cd uit 2000 zongen ik fjouwerwerken van de Poolse pianovirtuoos en productief componist Frédéric Chopin, die leefde van 1810 tot 1849 en lang in Parijs te houden had. Hartje nou naar Frans Douwe Slot piano in de Nocturne nummer 20 van Chopin.
We harken naar Frans Douwe Slot. Afkomstig uit Stiens op piano in de prachtige Nocturne nummer 20 van Frédéric Chopin. Beert, wat is dat eigenlijk al, hè? Zo'n Nocturne? De letterlijke oorzetting van nocturne, Willem, is nachtstik. Het woord komt van het Latijnse noctus, nacht. Het is willelijk een stemmingstuk van piano, maar kan ook voor een oorinstrument kunnen wezen. Dat laatste, Willem, jouwt mijn oorleding naar het volgende zietstapje. In het raad van Ljouwert Friesland Culturele Haarsteek 2018 heb ik in dat hier mooi werken aan een kunstproject. Daarbij gaan grafici uit heel Nederland aan de slag met teksten van een paar Friese dichters. Ik waard keppelen aan kunstenares Hilde Boer uit Enschede. Zij had mijn tekst verwerken in een hele mooie zeefdruk die in een oplage van 40 exemplaren verschijnd is. De tekst die ik bijdroegen heb wie een haiku, dit Sagon. Nocturne. Lofts handig band strikt, al violen spelend, haar notenbalken leeg. Dus toch wel werd de muziek als inspiratie, Beert? Ja, Willem, muziek is nou een keer al heel lang mijn ding, om zo maar te zeggen. En dat wie ik al zei, Willem, in het jaar 1974, ik was door 18 jaar en kreeg wat losveste verkering met Aukje. Aukje uit Achlem hier de Brandenburgse concerten van Johann Sebastian Bach op dubbel CD. Of dat wie in die tijd verzeld, een dubbel LP. Dat ik jongen ook een keer bij het thuiskam. Het weer in september 1974. Agrarische dagen in Frenscher. En het wie al een skof traditie dat dan het Fries Orkest kwam te spelen. In september 1974 stier onder oren het violenconcert van de romantische Russische componist Peter Ilyich Tchaikovsky op het programma. Ik dacht, ik vreeg je Aukje om daar bij mij naartoe. Al de geluk zei ze, ja, dat. Wij te geren naar de katholieke kerken in Frenscher dat het concert jong wordt te zoeken. De vrouw verneemde Theo Olaf weer de solist in Tchaikovsky zijn violenconcert. En nou moest weten, Willem, dat in een katholieke kerk van die lege knibbelbankjes heeft. Tussen de zitbanken in. En ik roem in de 70 jaren altijd op klompen. Doet Theo Olaf in het meest verstille pad van het Canzonetta Andante, het tweede deel van Tchaikovsky's concert, solo heel zacht spelen, mieteren van mij een klomp met barstend geweld via het knibbelbankje op een sternenvlier. Aukje kreeg een kleur als een bellenfleur en had mij nooit iets goed geweken om. Maar uw sprille relatie had de Tchaikovsky-crisis van september 1974 overleven. Takem september binnen wij 49 getrouwd. Dit is, nee altijd vocale geweld van mij Willem, nou gauw hartje, nou krek neemde Theo Olaf, begeleid door het Fries Orkest onder leiding van Libor Pecek. Vanzelfs in het Canzonetta Andante van Tchaikovsky zijn violenconcert in D, opus 35.
Muziek met een verhaal, een anekdotisch verhaal dus van Beert in dit geval. Maar dit weer dan dus het Fries Orkest. Met een solist Theo Olof in het canzonetta Andante uit Tchaikovsky's zijn violenconcert in D opus 34. Beert, ik zie hier dat de cd met dit violenconcert een uitgifte is van het renommeerde EMI-label. Die maatschappij doet het dus wel om zo'n regionaal Fries orkest uit te brengen. Ja, Willem, daar was hij net op verzeer. Het Fries Orkest hier in 60 jaren en in de 70 en 80 jaren van de vorige eeuw een goede reputatie. Vooral doet de Tsjech Libor Pesek als dirigent van het orkest kwam en dat weer in 60 jaren. Net om een nacht wonen grote solisten, als de Spaanse gitarist André Segovia en violisten als Theo Olof, wij jedden hem, die spreekt. Herman Krebbers en Amy Verheijen, doet ze al een hele grote namen hier, graag met het Fries Orkest spelen. Het Fries Orkest had onder die naam bestaan van 1950 tot september 1989. Na die tijd werd de symfonische muziekverzending in Noord-Nederland vooral verzwaard terug uit op grond van het herenakkoord van 17 februari 1989 oprichte Noord-Nederlands Orkest, het NNO. Een mooital leden van het Jedre Fries Orkest konden al de geluks nieuwe werkgelegenheid vinden in dat NNO. Maar Friesland weer zo'n de jest van 1989 wel zijn eigen symfonisch orkest kwijt. Want het NNO kreeg destijds Grains als vestigingsplek. Beert, toen hebben we in deze aflevering 4 van het Zilveren Wetter net een Friese componist behandelen. Best op? Wel, nee Willem, nog lang net. In aflevering 6 zullen wij geer over het leven en werk van eftenaar Dominicus Draper, Bouke Ondersvisser, Jouke Douwenga en vooral over het werk van Paulus Volksma. En dit weer deel 4 van het Zilveren Wetter, de podcastserie over de geschiedenis van de klassieke muziek in en uit Friesland. Naast het verhaal, zeg maar, van Beert Oosterhaven en mij, is er ook altijd nog een uitgifte dat alleen de muziek van elke aflevering te beharken is. Dat kun je ook vinden, like als de Sprutsen podcast op iTunes en op YouTube. Wat mij onbelangrijk, graag onder de volgende aflevering.